money. Rechtstreeks van rauwe, verregende Rotterdamse straattegels, regelijk geregeld, rijmende regels, rechtstreeks ratelend vanuit het hart. Barend in beginnende binnenpretjes en bedolven onder bedwelmende breinbrekers bevat mijn brein bijna niet wat ik bedoel, maar voortvarend vind ik vrede in het vertalen van gevoel. Goedenavond, Tilburg. Ik zat net daarbovenop inderdaad half autistisch op te letten. En daar is dit stuk uit voortgekomen. Ik heb alleen jullie hulp nodig. Als ik zeg de aanhouder, zou ik het liefst zeggen dat jullie zeggen wint. Dus de aanhouder. De aanhouder. Keihard aan de slag als de dag of nacht begint. In de volle overtuiging om mensen te beschermen. Waakzaam en dienstbaar. Je kent ze, zulke termen. Zoals eerlijkheid, rechtvaardigheid, integriteit en meer. Al die mooie woorden waar we keer op keer op keer het tegenovergestelde van herhaald zien. Ons vertrouwen niet terugbetaald zien door mensen in een uniform. Mooie woorden, weinig waarde. Ze gelden niet uniform. Niet voor iedereen, niet in het algemeen, zo werkt de wereld niet. Misschien maakt beroepsdeformatie dat je zwart voor je ogen ziet. Staande houden, aanhouden volgens de wet of toch net niet helemaal. En zo zijn beambten niet allemaal, het zijn een paar rotte appels toch, die je overal wel vindt. Incidenten, geen patronen, toch? De aanhouder. Je ziet zwart voor je ogen of getint. Het begint bij het vermogen om een verdacht signalement los te zien van iemands etnische voorkomen. Maar wie chronisch achterblijft in erkenning van dit probleem, gaat dit probleem never nooit voorkomen. Dreads, tasjes en netjes, trainingspakken en petjes, meestal mannen, minder vaak vrouwen. Boys met bontkragen brengen nou eenmaal vaak slecht nieuws, maar baarden met een bomberjack zou ik ook niet zo vertrouwen. Ik trek op straat onbedoeld wel eens de aandacht van de lange arm der wet. En ik word in de auto met mijn kop vaak zat aan de kant gezet. Oom agent haalt meneer tot meneer mijn identiteitsbewijs ziet. Derk Otte. Maar mijn Surinaamse, Antilliaanse of Marokkaanse matties hebben die optie niet. Je zou kunnen zeggen dat de aanhouder... Win. Voor de wet zijn we gelijk, dus zijn agenten kleurenblind. Etnisch profileren? Nee joh. Discrimineren? Dat gebeurt niet. Althans weinig. En als het al gebeurt, is het vaak zo venijnig dat het niet waarneembaar is. Het is een fingerspitsengevoel. Maar dat is geen alibi, Abi, ik bedoel. Al is het waarneembaar te bewijzen, vastgelegd en al. Van de Schilderswijk tot Spangen, jullie ontkennen overal dat er wel eens iets verkeerd gaat. Life's a bitch en dood is Mitch. Want zelfs als het om een dodelijke keer gaat, wordt racisme genegeerd. Verbloemd, verdraaid, verzwegen of gebagitaliseerd. De macht gaat diep, hoeveel gevallen ook opduiken. Van bewapende wetsdienders die hun macht misbruiken. De politie doet altijd alles goed. En als dat je niet zint, kun je vechten wat je wil. Maar de aanhouder... Checks and balances, check je balances. Check het evenwicht in je organisatie. Ondergeschiktheid is bij wet oké, maar een volledige generatie ziet zijn valse achtergesteldheid bevestigd. En ik weet dat jullie het niet zo bedoelen. Maar als ik jullie voertuigen zie, zou ik me veilig in plaats van fucked up moeten voelen. Erkenning brengt herkenning. Herkenning het einde aan heinde en verre van het kastje naar de muur. Eeuwigdurende procedures die je toch altijd verliest. Omdat de rechtsprekende macht praktisch altijd de kant van de uitvoerende macht kiest. Wat de wetgevende macht in theorie ook zegt. En daarom is het ondanks alles belangrijk dat je geduldig en geweldloos vecht. Word niet wat je haat. Al is opgeven aantrekkelijk en voelt het soms heerlijk om kwaad te vergelden met kwaad. Wij moeten afbreken, maar nooit zonder op te bouwen. Zodat komende generaties niet met zelfhaat opgroeien, maar met zelfvertrouwen. Wij in dit systeem zijn als David tegen Goliath. En wanneer wanhoop alles is wat je in de strijd vindt, onthoud dan wat ze werkelijk bedoelen met de aanhouder. Dank jullie wel.